Onder een soort belangstelling van de passen maakt Dijkgraaf het nijs vanmiddag bekend in Amersfoort. Hij wil de Kamerien voor de nieuwe politieke partij Geen Pijl. Geen Pijl gaat de democratie redden door hem te respecteren en te repareren. De macht is bij Geen Pijl aan de kiezer, daar waar hij hoort. Ja, dat zwaarde de Geen Pijl-beweging voor het referendum over het handelsverdrag met Oekraïne. De regering had nog niet dienen met de uitkomsten van dat referendum. Daarom wil Geen Pijl nou een stap verder gaan. Ons programma bestaat uit 5 woorden: de kiezer is de baas. Ik wil niet in fractiediscipline en in spelletjes komen wat politiek geworden is. Ik wil dat het extreem zuiver is. Nou, en ik kan me heel goed vinden in het vertegenwoordigen van de bevolking. Nou, dat wil ik gaan doen. Jan Dijkgraaf wen het al 20 jaar in Friesland. Denkt hij dat deze nieuwe wijze van politiek bedrouwen een keer omslaan zal? We zijn geen Randstadpartij. We zijn een partij voor heel Nederland. Ja, zoals je weet, ik woon in Eustega. Dus ja, wat we voor de Friese kiezers extra gaan betekenen, dan moet je eigenlijk zeggen niets. Hè? Want ik ben ook tegen cliëntelisme. We zijn de PvdA niet. Maar ja, Friese kiezers zijn net zoveel waard. Natuurlijk.